Dit is het beeld bij restaurant en partycentrum De Pleats in Burgum bij de feestdagen. Allejaar lege tafels. Alle reserverings van de Christ binnen oor zijn. Nevens eigenaar Elke Duursma is het met de oprinnende coronacijfers net verantwoorden om de zaak met de feestdagen open te houden. En dat docht zeer. Heel zeer. Uit jou mijn passie en volle voldoening altijd aan het werk binnen. En de Christ is een hoogtepunt voor u en voor onze gasten. En dan mij weer niet niks, of kennen we eigenlijk niks. Ja, dat weer echt heel sfeer. Toch zou de Pleats met volle minder klanten en oorlmeter afstand nog wel open kennen. Maar de horecaondernemer is duidelijk in zijn besluit. En dan moeten wij een keuze maken wie we wel binnen en wie net. Dus de buurten mij wel komen en je mij zelf net komen. Nou, dan kun je op rekenen wat er dan gebeurt. Daarom hebben we in één keer besloten, alle jaar eruit. Bij de Pleats moesten ze dus alle gasten afzitten die het al reserveren hingen. De reacties van de klanten waren opvallend positief. Ja, dat was eigenlijk wel heel bijzonder. Want we hebben vooral met grotere families te maken. Een van de opmerkingen wie bijvoorbeeld, wat ben ik blij dat jou de keuze maken hebben, want dan hoeven wij het net te besluiten. Of een oor die zei, wat een verstandig besluit. Iedereen bij die zeiden van, maar dan beloven je me wel dat je met Peerske meer als eerste op een lijst zet. Hè? Want dan wil ik net naast de bord zitten. Dus het was wel, mensen die heel veel begrip, die snappen het wel. Voor horeca-ondernemer Elke Duursma wordt het nou een compleet oren kriest. Hij viert dat zo'n 25 jaar weer eens thuis. Gezellig, met zijn eigen essentie, lekker in huis, gezellig warm met de kachel. En ik denk dat we zelf een lekker meeltje sieren, dus dat komt helemaal goed.